Goedemorgen en welkom bij Vlogmas dag 8. Het is vrij vroeg, helemaal voor mijn doen. Het is nog voor 8 uur op een zaterdag. Maar de tijd is aangekomen dat we heel veel voor moeten bereiden. Dus ik moet al die video's inplannen voordat ik nog naar Shanghai ga. En vandaag gaan we een nachtje Scheveningen. Dus ja, we gaan video's inplannen op dit moment. Deze reclame, echt een tranentrekker. Niet normaal. Ik moet me echt inhouden om niet te gaan janken om die reclame. Zo zielig. De moeder is overleden. Ik moet bijna huilen als ik gewoon denk aan het feit dat mijn moeder ooit ook doodgaat. Niet huilen. Ga make-up op doen. Die tranentrekker reclames tijdens kerst. Of ja, rond de kerst. Verschrikkelijk. Oké, ik zit hier ready om mijn announcement te doen. Oh, ik heb de voice aan. Waarom ben ik een drag queen op de achtergrond? Maar ik ben dus ready om eventjes een aankondiging te doen. En het lijkt me ook een goed moment om het even te benoemen in mijn vlog. Ik heb namelijk ik heb twee aankondigingen. De eerste is dat ik een nieuw logo heb. Ik zal hem even hier in beeld zetten. Een nieuw logo. Ik ben hier al heel lang mee bezig. Ik vind niks mooi. Het moet dicht bij me staan. En ik heb gekozen voor een... Het is een soort kattenmasker. Dus het is een half gezicht met kattenoren. Dat moet ik in ieder geval voorstellen. Ik hou gewoon heel erg van katten. Dat... Ten eerste, maar ten tweede, katten zijn heel loyale beesten. Ze zijn zacht, knuffelbaar, lief, schoon. Het zijn allemaal eigenschappen die ik vind wat bij mij passen. En daarom, ik hou gewoon van katten. Ik voel mezelf bijna een kat. En dat vond ik gewoon allemaal redenen om toch iets met kattenoren of katachtig logo te maken. En groen is natuurlijk mijn lievelingskleur. Dus vandaar dat hij groen is. En ik vind het heel mooi dat die transitions colors anders zijn. En vanuit dit logo gaat er natuurlijk een hele hoop meer komen. Maar daar kan ik nog niet zoveel over zeggen. Dus dat is de aankondiging die ik nu op stream ga doen. Dat betekent natuurlijk ook nieuwe sub-badges, nieuwe logo. Gewoon profielfoto is een logo nu voor even. Je gaat het logo overal zien. Ik ga al mijn banners aanpassen en alles aanpassen. En dat wordt allemaal dat logo. Dan het tweede ding wat ik ga aankondigen is dat ik ga samenwonen met Nikki. Dus in dit huis van Nikki mag ik ook komen wonen. Dus dit is niet... Vanaf 1 januari is dit niet meer alleen Nikki's huis, maar is het ons samenhuis. En ik... Foundation niet goed uitgesmeerd. Oepsie. Maar dus ik ga samenwonen met Nikki. Ik heb daar heel veel zin in. Sinds ik weer bij mijn ouders woon, heb ik heel erg het idee dat ik 10 stappen terug heb gedaan in het leven. Ik woon al op mezelf en al heel lang. En ik weet niet. Ik vond het gewoon... Ik had het er best wel zwaar mee de afgelopen maanden dat ik... weer bij mijn ouders wonen. Dat ik vaak bij Nikki was. Waardoor ik niet echt een plek had waar ik helemaal thuis hoorde. Want bij mijn ouders, daar was Nikki niet. En bij Nikki, daar was mijn computer niet. Dus ja, nu ga ik alle dingen samenbrengen bij Nikki in huis. Dus ik ga samenwonen met Nikki. En dan ben ik echt, ik heb daar heel veel zin in. En dat gaan jullie ook natuurlijk wel een beetje zien. Je had het misschien al een beetje door. Omdat ik natuurlijk al heel veel spullen hier heb staan. En ook mijn kerstboom hier heb opgezet en zo. Dus ja, dit is het tweede nieuws. Wat ook super leuk is. Dus twee super leuke dingen. En nou kan ik met een gerust hart naar Shanghai. Nou dit eruit is. Oh, vind ik heerlijk. Kan ik wat meer relaxen en gewoon naar Shanghai. Maar het is inmiddels tijd om even live te gaan op Twitch. En de aankondiging te doen. Announcement is eruit. Iedereen was best enthousiast. Echt heel leuk. Of best enthousiast. Heel enthousiast. Dus ik ben echt heel, heel, heel erg blij. En nu ga ik eventjes mijn koffer verder inpakken. Ik moet de laatste dingetjes erin doen. Ik ga ook meteen even mijn deze opladen. Dus dan kan ik even niet vloggen. Want ik ga even de batterij opladen. Ik heb er maar één. Maar dan is dat in ieder geval gebeurd.
Oké, we zijn... Oh, maar nu ben ik nog make-uploos. Nu bij Rosanne. We hebben net geluncht hier. We hebben Milou hiernaast. Die kennen jullie van Fantastic Beast. Heb ik ook gevlogd. Echt? Ja. Tris. Eline die kijkt ook altijd de première, jongens. Dus yes, dat is Eline. Yes. Dus dan weten jullie wie er het hoofd had bij. Oh, daar hebben we ook nog Roos. Roos, wil je in de vlog? Ja. Dat is Rosanne. En dit is een deel ervan, van de meiden. Maar we gaan richting Scheveningen vandaag. Ik heb nog wel een kleine. Wat is gebeurd? Dat staat er al op. Ja, nee, dat is niet gelijk online. Zo jammer dit. Nee, dit komt dinsdag online. Over 2 dagen. Nee, ja, nu iets langer. Ja. Shanghai. Ja, en deze twee zijn er ook bij. Elise had ik nog niet voorgesteld. En Sanne. Zijn we nu, heb je nou iedereen voorgesteld? Nee, en Simone. Simone is ook. Dus dit zijn de meiden. Ja, deze ook. Er liggen alle brieven. Die gaan hierin. Oh my baby, got me staring at you. So I'm crazy. Won't you bend that back for me? We won't stop. Got your feet both locked. You get to fly with me. I can take you down for a ride. I take you. Laten we beginnen bij het beste stukje van het huisje. Dit is het uitzicht. Oké, dan nu de kamer. Allemaal stapelbandjes. Deze heb ik geklemd. Daar ligt Tris. En de rest weet ik niet. Hoger. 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 Jij zit er ook lekker bij, Elise. 2 flessen en 1. Dit is een vlog takeover. Mevrouw, zit in de bus. Beter hoe ik praat hoor, want... Oh, je moet ABN praten. En dat jij dat niet gehoord, hé. Hey. Zit in de bus of wat? Op mij. Mattia moet zuipen. Papa, dat heb jij dat niet gehoord. Allemaal even voor de kijkers. Mooi! Ik vind het mooi als ik in één keer die bus uit ben. Nee, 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 niet zeker jij! Nee, maar bij mij leek het ook zo makkelijk, hè? Hey, zullen we hem allemaal dicht doen? Ja. Ik word regel, ik word regel. Over. Helemaal kut. Oh, jammer. Oh, nee, joh! Onvoldoende. Lekker! Dat is 1, 2, 3, 4, 5! Heb jij aandelen op Mattia TV ofzo? Nee, het is alleen als hij dubbel is, dan moet ze wel dubbel drinken. Ja, dat is oké voor jou, hè? Ja, dat dacht ik. Hoger. Is het nog hoger? Ja, ja. Ik heb niet een hele grote keuken. Mag ik drogen wijn bestellen bij jou? Hoe ziet eruit? Als een barman. Lager? Oh, met die.
man, en ik ga daar niet geur. Even. Denk je ja, het duurt heel lang, denk ik wel. Ja. Dus we zetten hem even op stop en we halen het eruit als we eruit. Kijk, daar is Laura. Lekker aan het aan. Milou is er ook klaar voor. Ja, Tris is ook klaar. Oh, kijk, Elise dan. Oh. Woe. Tris, heb je een kamer? Oké, we zijn wat later op de avond. Ik weet niet wat er allemaal gevlogd is door deze dames. Elise voornamelijk. En we zijn nu helemaal glam. Met jurkjes en alles. Het glittert. En we gaan nu naar Crazy Piano's. Ja, we zijn er al. We gaan nu naar binnen. Let's go. Net te laat, maar oké. Maar heb geen Rita. Nou, ik weet niet. Dit hoort ook pas als ze dit terugkrijgen om alles te monteren. Ze vergaten alles. Ik zal alles voor je doen en voor je niet te leren. En niet te leren. Staan we hier op de halte en het vijf uur duurt te lang. Sta je al een tijdje, hebben we moeten door, dus voor de laatste keer de spijt me duurt te lang. We're
kop. Op aan de kop, Annie-zooi. Mag ons het even weten? Ja. Ik heb de paardenhaas, de chop-chop zo. Waarom denk je dat ik jou ja, want ik ga jou eens filmen. Oké. Zie je al wil jij een ruimte? Ik was echt nummer begonnen. Okay, right, let's should we do a cheesy wedding song? Yeah. Off the piano. As long as you sing like a version, because we've done that loads of times. Yeah. Okay, how many people want to see Sana do a little dance on the piano? Okay, there you went. Stomp. You look off Sana. Where's the kerstballen, hoor? You guys put the kerstballen. Yeah. Kijk uit voor jou, Maisie. Yeah. Saddest day and day and day. Oh, saddest day and day. Okay.